Ja, 5 minuten werk. Even de veesnaar vervangen. Aha. Geloof je het zelf? Ik heb het net al van boven geprobeerd. Nu maar van onder. Van boven kwam ik er niet zo goed bij. Maar ja, nou zit deze bout super vast. Natuurlijk. Even met de verlengarm. Kijken of dat wel gaat. Hey. Ja hoor. En van boven was ik een beetje mijn radiator aan het mollen. Dat was niet echt heel verstandig. Dus toch maar van onder proberen. Handig gemaakt man, Lada. Zo'n klepje open. Oh man, wat mooi. Kan ik er zo bij. Prachtig. Nou. Dus even kijken dan. Check mijn nieuwe toolcase. Ja, de eerste sleutel die ik nodig had, die zat er al niet in. Het lijkt alsof het hierop kan roteren. Wie heeft er een garage nodig met zo'n pak? Victory! Eindelijk, na 3 dagen, eraf. Het was de koevoet die heeft geholpen. Hier, heel tand eraf. Mooi man. Nieuwe halen. En van Jan laten zien. Haal ik net? Perfect. Nou, zo eens kijken of hij geen snerpend geluid meer maakt. Want er zit er nu een nieuwe veesnaar in. Ik hoor geen snerpend geluid. Even buiten kijken. Kijken of die mooi draait. Mooi man. I like it. I like it a lot. Yes, mijn eerste fix. Weet je wat hij daarvoor deed? Dat doet hij nu niet meer. Vet. Hier dan. Lichtjes. Waar gaan jullie weer aan? Daar. Ik bedoel, nu ga ik voor het eerst pas echt even een lekker ritje doen. Zonder dat iedereen hoort. Oh, die heeft een tweedehands auto gekocht hoor. Moet je horen man. Die kan echt geen auto's kopen. Ruitenwissertjes. Oh hier. Mijn handschoenen uit. Even contact met mijn Ladaatje. Lichtjes. Oh, die zijn al aan. Ja, oké. Achteruit, handrem, riempie. Niet dat we zo hard gaan in de Lada, maar... Nee. Oké. Oh, ik hoor geen gescreech. Ik wilde te denken, heb ik niks vergeten aan te draaien. Ja, alleen de kapjes liggen er nog af, maar dat maakt niet uit. Toch? Nee. Geen koevoets laten zitten. Oh, wat een genot. De Lada rijdt. Of de Lada rijdt. Oh, leuk man. Nou kan je er iets meer van genieten. Ik bedoel, anders dan voel je ook zo even de ventilator aan. Want ik zie natuurlijk helemaal niks. Hoppa. Siberische kachel aan. Leuk. Ik moet zeggen, ik vind het eigenlijk net een soort Fiat Panda. Mag ik natuurlijk niet zeggen. Dat hij zo leuk vierkant is. Hij is leuk hoor. Ik bedoel de oude Fiat Panda. Dus, het zijn ook eigenlijk wel hele grappige auto's. Hij is nog wel een beetje trillerig. Ik wil mijn volgende fix is de bourgies vervangen. Dus dat komt wel. Dat heb ik al klaar liggen.
ben lekker dom geweest. Ik lekker rijden met de nieuwe veesnaar. En op een gegeven moment ging hij dat geluid weer maken. Wat verdikke, hoe kan het nou? En ik onder het rijden nadenken. En toen dacht ik ineens, oh ja, ik ben die onderste bout vergeten vast te maken. Dus hij ging gewoon weer lekker los, die dynamo. Dus die moet ik nu weer vastzetten. Dit is degene die ik vergeten was, onderin. Echt hoor. Montana. Ja. Even starten. Niet piepen. Kijken of alles ronddraait. Dat geloof ik wel. Als hij nu niet piept, kan ik alleen maar checken door te gaan rijden. Ik doe hem weer uit. Een pijlstok. Oh, precies in het midden. Mooi man. Nou, hoef ik daar even niet naar te kijken. Beetje poetsen. Hoezo zit de olie boven op de oliedop? Het staat ook allemaal in het Russisch. Hoe heet olie in het Russisch? Even op de band staan. Dat heet macro. Ja, macro. BA3. Ik zie daar de bougies zitten. Misschien moet ik de reserveband even afhalen. Dan kan ik er net iets beter bij. Dat is wel lekker. Heb ik dat ook een keer gedaan. Hier gaat helemaal een bout ergens uit. Dan kan ik ook eens hieronder kijken. Dat is wel leuk. Kan ik hier de spinnenwebbetjes ook even weghalen? Blaadjes. Spinnenwebben. Herfstpruttel. Ha, kijk, nu kan ik de bougies veel beter zien. Ja, hoe zou dat eraf moeten? Wiggelen. Wiggle, wiggle. Plop. Plop. 2. Ga ik die er even afhalen. Moet je dat er echt overheen? Dan rammen. Past helemaal niet. Er zit een rubbetje in. En die moet er toch overheen schuiven? Moet die ook zo... Een beetje druk zetten. Ja. Lekker ratelen. Zo. Volgens mij ben ik een bougie aan het losdraaien. Ziet er een beetje... Ruikt naar benzine. Ziet er een beetje verkoold uit. Nee, niet verkoold. Ja, gewoon een beetje bruinig.